Hallo allemaal en welkom bij de laatste aflevering van Farming Simulator 2013. Ja, en ook tegelijk de laatste Farming Simulator van het jaar. Dat klopt. En om dat mooi af te sluiten, hebben we het mooi kunnen plannen. Ik heb buiten de uitzending om nog een kar op het dak gezet. En dat betekent dat wij nu bakken aan de zijkant gaan zetten. Ja, vorige keer kwamen we een heel eind. Oh, wat doe jij nou weer? Oh. Waar kom ik nou mee aanrijden? Ja, dat weet ik ook niet. En dan moet ik... ik moet zeggen, ik zou eerlijk zijn. We hebben Farming Simulator 2015 gezien en een beetje getest en zo. Het ziet er leuk uit. Maar ik geloof dat ik het een paar uurtjes gespeeld heb. En de rest, ja, dat moeten we natuurlijk doen in de dingen. In de... Ja. Hey, en als jij op de home-knop drukt, dan gaan jouw zwaailichten aan. Daar ben ik achtergekomen. Home-knop? Ja, op je toetsenbord. Nou, dat duurt ook alweer even een eeuw. Zo, nou, we gaan in ieder geval door met het maken van de baan. En met het maken van de baan, dat is gewoon een kwestie van deze blok aan de zijkant. En dan gaan we gewoon een rondje crossen. En heb je die homeknop dan nog niet gevonden? Hallo? Nee. Yeah. Nou, oké. Okay. In ieder geval, ik denk dat het de bedoeling is dat we dan natuurlijk zometeen ook nog een finish maken. En ik denk dat het gewoon een rondje wordt langs deze schuur. En dat de twee blauwe karren neerzetten en dat de finish is. Dat leuk of? Is dat een goed idee? Ja, dat denk ik wel. Want er moet maar zoveel van die blokken gaan we niet... Ik heb geen... Oh, wat doe ik nou? Weet ik niet. Heb je je home... Ik heb die haak niet meer, die om te tillen. Nee, die kan je erop zetten, hè? Maar je moet denk ik voor deze dezelfde tractor hebben als van mij. Dus ik zou jou eventjes eentje voor jou kopen. Dan kan je hem ophalen. Bij de winkel zeker. Ja, ga er maar vast naartoe. Dan even kijken hoor. Ik ben nu op het dak. Weer op het dak. Je weet nog waar de winkel is, hè? Volgens mij wel. Oh, wacht. Ik koop wel wat van die bakken die je met zo'n groene ding kan doen. Dus Farming 2015 ziet er toch een stuk beter uit. Ik kan je zeggen. Nou, hoppakee. Snel afmaken. Als goed is, staat het nou helemaal vol met bakken voor zo'n groene wagen. Die jij hebt, zeg maar. Bij de winkel? Ja. Oké. Okay. Nou, dan is het... Is straks dus een kwestie. Ik zal denk ik... Ik denk dat we het even anders moeten doen. Dat we met een kar. Even kijken hoor. Hoe gaan we dat dus doen? Hoppakee. Hopsakeetjes. Hopsakeetjes. Zo. Nou, ik denk dat we het ook gewoon even kunnen doen. Dat ik met een hele grote kar kom. En dat je daar gewoon al die bakken in doen. Dat is ook wel makkelijk op zich. Dat is gewoon een kwestie van één keer rijden. Kan nu wel even doen. Dan kom ik even jouw kant op. Dan doen we al die bakken erin. Dan hoef je ook niet zo vaak te rijden. Alleen deze tractor is echt heel erg traag. En vooral, ik heb vanmiddag nog 2015 gespeeld. En die is toch een stukje sneller. Nou, ik kom eraan. In ieder geval. Dan hoop ik dat we die bakken hierin kunnen doen. In Farming Simulator 2015 kan het in ieder geval wel. En ja, dat is dus ook een beetje wat realistisch. Ik weet niet of jij het al gespeeld hebt. Jij hebt het ook gekocht. Ik heb het gekocht, maar nog niet aan de praat gekregen. Oh, ja, dat is optie 2 natuurlijk, als je iets hebt. Dat je het ook aan de praat krijgt. Ja, dat is wel handig natuurlijk. Nou, oké. Hopsakee. Ik sta bij de winkel. Ik ben er nou ook. Maar ik kan alleen nu niet meer dingen kopen. Oh, ik dacht jij neemt zo'n groene dingen mee. Oh, ja, ik dacht ik doe ze daarin, in die... Misschien kan jij ze daarin tillen. Nee, dat kan niet, want dan moet ik. Dat kan alleen met die andere groene. Oh, dan haal ik die kar nog even. Misschien kan ik. Ik heb er zoveel gekocht. Als ik nou nog iets wil kopen, staat er dat er geen ruimte meer is. Dus ja. Moet je even een paar keer tappen en dan. Oh. Nee, die kan ik niet oppakken. Nou, dat is jammer.
Hallo? Vanavond oud en nieuw, hè? Ja, spannend. Maar haal even dat groene ding dan. Want we zitten in een opname. Maar praten. Ja, kan je zeggen. Praten en werken tegelijk, hè? Je bedoelt die groene tractor, die grote? Ja, die waar we ook die karren mee op het dak hebben gezet en zo. In de karren gestapeld. Want die kan ik volgens mij niet oppakken. Nee, zie je wel. Ja, ga jij nog wat doen? Ja, een beetje vuurwerk afsteken, vanmorgen al gedaan. En heb je veel aan vuurwerk uitgegeven? 100 euro. Mijn vader had een cadeaubon gehad, dus ik heb er zelf niks aan betaald. Oh, dat is wel lekker op zich. Ja. Kun jij nog vuurwerk afsteken? Ja, zeker. Maar ik heb wat meer van dat siervuurwerk. Ja. En ik weet niet, ik vind het altijd wel... Wel mooi. Ja, het is altijd wel, maar ik vind het Nederlandse siervuurwerk altijd zo saai. Ja. Als je echt van het, wij hebben ook wel eens hier in de stad, dan moet je even wat van die dingen oppakken en dan kan je ze er hopelijk van achterin gooien. We hebben ook wel eens hier in de stad van die mensen, die gooien dan zo'n, die doen dan zo'n ding in de lucht. En dan heb je allemaal, als je zeg maar een boot in probleem is, dan schiet ze ook wel zo'n vuurpijl af. Die blijft heel lang in de lucht hangen. Oh ja, zo'n rode is dat toch? Ja, klopt. Dat vind ik echt vet. Ja, ik zie die ook wel eens hangen. Dan kijk ik uit het raam en denk ik, wat is dat nou, joh? Ja, precies. Vuurwerk. Vind ik altijd wel vet. Hey, en ik zie dat het volgens mij hier niet kan. Maar in Farming Simulator 2015 kan je ook je knipperlichten aanzetten. Maar dat kan hier niet. Ah, oh, dat is echt jammer. Nou ja, de ding is in ieder geval al een hele oplossing. Moet ik even jouw kant op komen, Ryan? Ja, is wel handig. Ik zat net ook een oliebol op te eten voor de opname. Want we hebben ook een hele zak gekocht. Ja, oliebol, daar kan je echt misselijk aan veten. Ik vind die appelbeignets altijd zo lekker. Oh ja, die zijn ook altijd lekker, ja. Heb je die nog of niet? Wat? Appeldingen? Appelbeignets? Ja, volgens mij hebben we die ook al, ja. Heb ik nog niet op. Nou. Ik zou nog maar even pakken beneden. Ik hoop dat het gaat lukken. Laten vallen. Ja, druk ze op Q. Hey, Q. Licht er gaan aan. Dan heb je op F gedrukt. Je moet op Q drukken. Nou, er ligt er één in. Op. Oh. Kijk, dat is volgens mij gewoon een fout. Kijk, ja, hij zweeft gewoon. Hoe kan dit? Ze gaan toch ook mee, die dingen? Zo. Nee hoor, kijk maar, die vallen er weer af. Nou. Zullen we het maar zonder... Misschien moet ik het schuin doen. Ja, probeer dat dan. Anders gaan we het gewoon zonder die dingen doen die we hebben. En dan is het jammer hoor. Want anders duurt het veel te lang. Dat is ook zo saai om naar te kijken. Ja, precies. En mocht je trouwens nou afvragen wat het, de kwaliteit van die video een beetje laag is. Dat heeft ermee te maken dat ik een... Ja, een investering in Game Channel. Ja, nee, klopt dat ik heb het programma waar we normaal altijd mee opnemen. De licentie die is verlopen. En ik heb hem eigenlijk gelijk geüpdate en alles. Maar dat duurt, mijn betaling is zeg maar in de wacht gezet. Dus ik moet het nou met de standaard instellingen doen. En binnen 24 uur of ja, zoiets dat het was, of binnen 5 dagen, ik weet niet precies. Dan moet PayPal een... Oh, je moet je schuiver even naar voren doen. Oh, kijk, hij valt er gelijk in, die andere. Oh, nee. En dan hopelijk dat hij het wel doet. Dus het is eventjes er doorheen zien. Maar het is een investering in de zaak. Oké, nou, zullen we het maar zonder die bakken doen die we hebben dan? Ik kan wel zo'n ding meenemen, één. Ja, doe maar. Oh, wat duurt dit lang? Ik ben ergens opgereden en ik kan echt niet wachten om Farming Simulator 2015 te doen. Ja, het nieuwe jaar, hè? Volgende week. Precies. Nou. Hoppakeetjes. We gaan erin. We werken dag en nacht hard aan Game Channel. Ja, en een investering in de zaak, dat mag natuurlijk wel eens een keer. Dus, vandaar. Even kijken.
Vind jij ook altijd dat januari, dan is het straks een januari. Ik geloof dat het een maand is dat je het gierigste moet doen met je geld. Nou, dat ben ik nooit hoor. Ik ben nooit gierig met mijn geld. Nee, je bent ook altijd van uitgeven. Tuurlijk. Eten bestellen. Maar we hebben nog een... Zo, we hebben Nog een aantal van die bakken. Dus als jij die neer kan zetten, zou wel heel mooi zijn. Dan ga ik even alvast een finish maken en dan kunnen we zo meteen denk ik de wedstrijd gaan doen. Ja. Dus je moet even een paar keer op tap drukken en dan kom je in die tractor en dan kan ik jij... Ik zie hier nog een blauwe kaart, die hebben we zeker niet meer nodig. Nee hoor. Hopsakee, een paar keer tappen op dat ding en dan kom je in die tractor. Nou, finish is al bijna af. En nou, wat wint de winnaar? Die is de beste Farming Simulator racer van 2014. En dan moeten we het helaas volgend jaar ook doen met dingen, misschien. Nou, ja, dan moeten we nog maar een doel verzinnen voor 2015. Precies, ja. Nou, we gaan in ieder geval hebben hier één kar. Zo. En dan zetten we aan de andere kant ook nog eentje neer. En dan hebben we dan hier... Ik heb hier nog wat van die dingen staan voor je. Dan moet je even die andere tractor pakken. Popzakketjes, die ligt. Andere tractor. Achter je staat die. En dan kan je die bak hiervan aftillen. Heb ik al voor de aflevering gedaan. Ah, er ligt er één op de grond. En twee. Of niet? Nou... Hopsakee, ze zijn eraf. Je kan ze pakken. Hopsakee. Nou, en dan kunnen we hem zo meteen, denk ik, wel gaan doen, hè? Tuurlijk. F. Oh, dan gaan we lamp aan. Q, hè? Moet je doen. Ja, nu ligt die bak in de weg. Zo. Nou, de finish staat... Even een grote ram er tegen geven. Ik zal in die tijd eventjes die karren een beetje opruimen hier. Ik zal nog een beetje iets aan de baan doen, zo. Nou. En het is toch wel het moment waar we eigenlijk naar uitgekeken hebben, hè? Jazeker. Dus ik ben heel erg benieuwd. Zo, hoppakee. Nou, oh, kom hier, bak. Duurt lang. Q. Hij zit eraan, en dan? Nou, dan zet je hem naast die andere, hè. En dan hebben we stakjes een soort van bak. Oh, oh, oh. Oh, gaan we weer, hoor. Ik zou die ploeg ook nog wel even ergens zetten, allemaal als markering voor de baan. Zo. Dat, je hebt toch voor die tractoren geen rijbewijs nodig, had ik gelezen. Nou, dat is het nou juist. Ik heb op mijn rijbewijs wel een tractording staan. Dus volgens mij willen ze dat wel gaan invoeren dan ofzo. Of is het er ook? Ik weet het ook niet. Ja, ik had ook gelezen dat je een auto kan verbouwen en dat het op een tractor lijkt. Dat je gewoon in een Mercedes als tractor de weg op kan. Heb ik ook gezien, ja. En zoiets was er ook een keertje vorig jaar. Toen ging kon je ook geen bekeuringen krijgen. Nee, precies. Gewoon door het rood rijden. Ja, inderdaad. Chill, toch? Ja, moeten we ook eens doen. Ja. Het leven van een boer, heerlijk. Het leven van een boer. Nou, we gaan zo meteen de laatste loodjes die wegen het zwaarst. Ik ga kijken of ik nog ergens iets kan zetten. Maar ja, we zijn geen boeren, want we hebben geen koeien, dus we maken ook geen kaas. Ja, dat is een duidelijk iets. Zo, nou hoppakee. Ik zal nog eventjes hier iets gaan zetten, zo. Ik leg die bak nu hier weer neer. Hebben we er nog twee? Nee, maar zo is het wel goed, denk ik, toch? Kijk, dan zetten we hier zo, deze. We kunnen ook gewoon punten maken waar je overheen kan, waar je langs moet rijden, zeg maar, met tractoren. Ja, maar een klein rondje rijden, dan zitten we denk ik al wel aan het einde van de video. Kijk, ik heb hier even de dingen neergezet. De
Zo. Het geeft een beetje de, nog een deel van de baan aan dit. Oh. Oh, hier moeten we heen. Wacht, ik zal eventjes een rondje doen met een andere tractor. Even testen. Kijk, maar dan moeten we niks... Zo, deze kan 50, dit ding. Ja, moeten we niks omrijden. Ho. Daar ging het al bijna. Nou kijk, dan gaan we hier straks van af. En dan heb ik hier even zo'n ding gezet. Die de baan aangeeft. Dan gaan we zo. Oh, je bent er nog. Komen we hier aan. En dan hebben we hier de finish. En hoppakee. En degene die als eerste bij de blauwe karren is. Oh, wat doe jij nou? Kut. Die wint, wou ik zeggen. Nou ja, dat kunnen we nog wel doen. Kunnen we nog wel tussendoor. Zullen we het dan maar doen? Ja, toch? Ik denk het wel. Nou, ik sta in ieder geval er klaar voor, boven op het dak. Ik ga hem heel even opslaan. Mocht er iets fout gaan, dan hebben we in ieder geval hier nog. Zo, nou. Wacht even, we gaan er nog niet van af. We moeten natuurlijk op het start zijn. Nou, dan gaat de grote race beginnen waar we weken naar uit hebben. Oh. Zullen we helemaal van achter op het dak gaan staan? Dan hebben we een beetje een aanloopje. Dit ziet er zo raar uit, hè? Jij moet nog een stukje naar achter. Ik zie het wel. Ja, oké, okay, nou, ik nog een klein stuk. Oh, ik nog een stukje. Ja, oké, okay, nou. Nu staan we aardig gelijk. Nou. 3. Oh, kut. 3, 2, 1. Ja! Yeah! Nou, het gaat lekker. Nou. Ga lekker hard. Ik ga maar even een pizza bestellen, denk ik, want dit duurt wel heel lang. Ja, de binnenste baan nemen. Tuurlijk. Oké, ik zal het ietsje spannender voor je maken. Zo, kijk, nou wordt het nog een race, hè? Nou gaat het nog echt spannend worden. Oh. Oké, okay, spannende wedstrijd. Ja hoor. Nou, tot zover de video Farming Simulator 2013. Dit was het waar wij wekenlang over gebouwd hebben. Ik hoop dat je het leuk vond. Vond je het nou leuk? Doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren en dan spreek je graag in 2015 met Farming Simulator 2015. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar en doei. Doei.